Deze week in Limbourgeois. De verbouwing van Kasteel Oost in IJsden tot een luxe hotel-restaurant. Hier zijn we bij Kasteel Oost in het dorpje Oost-Maarland onder de rook van Maastricht. En dit kasteel wordt helemaal gerestaureerd en dan moet er een chic hotel-restaurant verrijzen. Ja, begin maar aan zo'n project. Hè? Hoe kwam je überhaupt op het idee? Nou ja, dit is een uit de hand gelopen hobby eigenlijk. Ik ben altijd verliefd geweest op kastelen. In 2005 deed zich de mogelijkheid voor om dit kasteel te kopen. En toen ik hier eenmaal woonde, begon ik verder te dromen. Want dromen, dat houdt nooit op. Het ging puur om het kasteel, maar een groot bijkomend voordeel was toen ook al dat het dicht bij Maastricht ligt. Want ik ben wel ook een stadsmens. Het was natuurlijk op een gegeven moment niet meer in geweldige staat. Hè. Je heeft dus heel lang de kunstenaarsfamilie Rosenburg gewoond. Ik neem aan toen jij het aantrof dat het niet optimaal was. Er is sinds 1958 nooit meer iets aan gebeurd. Er was geen riolering, een keuken op butagas en een badkamer wat de naam eigenlijk niet mocht hebben. Dus het was kamperen in een kasteel. Ja, nu is het wel goed om te weten van je bent met je broer eerst een hele andere carrière begonnen, namelijk bij de spoorwegen als treinconducteur. Toen begonnen jullie met een eerste pandje op te knappen in Maastricht en dat voor een goed bedrag kunnen verkopen. En zodoende hebben jullie dat uitgebouwd en zijn jullie dus zeg maar ontwikkelaars of vastgoedmensen geworden. En op een gegeven moment ben je dan in staat om ook een kasteel te kopen en op te knappen. Is dat een beetje de samenvatting? Nee, wat ik net al zei. Ik ben natuurlijk conducteur geweest, maar wat er gebeurd is echt een uit de hand gelopen hobby. Ja. Je begint ergens aan, je weet wel waar het begint, maar je weet niet waar het eindigt. En toen ik hier kwam wonen, ik kwam hier om hier te wonen. Ja. Dat was de bedoeling. Niks te ontwikkelen, niks te wonen op de meest fantastische plek. Dicht bij Maastricht. Ja. En pas als je hier woont, dan ga je nadenken, oh wat als dit, oh wat als dat. En dan komen er weer nieuwe dromen. En wat wordt nu de uiteindelijke droom hier? Wat wordt de bestemming dan? Het wordt een hotel, 4-sterren hotel, in een historisch kader. En een gedeelte van het hotel komt in het kasteel. 12 kamers met een mooi restaurant. Een gedeelte van de kamers komen in de boerderij. En er komt nog een stuk nieuwbouw achter de boerderij. Ja. En hoeveel kamers wordt het in totaal worden het er tussen de 95 en de 100. Zo, dat is een behoorlijk hotel. Dat is een mooie afmeting, maar dat heb je ook nodig om economisch rendabel te kunnen draaien. Ja. Ik probeer alles wat ik doe zo goed mogelijk te doen, dus ook dit, als je hier straks binnenkomt als gast, dan moet je wel zeggen, wauw. Ja. Ik weet dat we in Nederland zitten, maar het voelt als Frankrijk. Hoe oud is het kasteel eigenlijk? Nou, het oudste gedeelte is 800 jaar oud. Zo. Uit de 13e eeuw en het gedeelte waar wij nu staan is ongeveer 400 jaar oud. Dat is later aangebouwd. Ja. En geeft dat een speciaal gevoel als je beseft dat het zo historisch is dan? Toen ik hier kwam wonen, binnen 1 dag besefte ik dat ik een voorbijganger was.
Ja. Dat ik dit niet voor mezelf heb, maar dat ik dit in gebruik heb voor een bepaalde periode. Dat voel je in zo'n historisch gebouw direct. Ja, hier staan we zeg maar onder het dak en dit is allemaal nieuw hout, hè? Ja, dit is de nieuwe dakconstructie zoals die voor 1848 ook geweest is. Oké. En die is toen afgebroken omdat het dak slecht was, moest vervangen worden en toen hebben ze er een andere vorm aan gegeven. Oké. Dus in feite breng je het kasteel weer terug in de oude stijl. Ja, wij brengen het terug naar hoe ik vind dat het op zijn mooiste geweest is. En dat is tot 1848 met de toren van 27 meter hoogte. Dus dat is wat we nu zien. Hier liggen de nieuwe leistenen, hè? Het dak. Dat is toch een hele klus geweest, hè? Ja. We zijn daarvoor naar Spanje geweest om die leien uit te zoeken. En er liggen er nou hier 40.000 op het dak. Alsjeblieft. Stuk voor stuk, vastgespijkerd, op maat gemaakt. En daar zien we de toren, dus zeg maar de nieuwe toren, die daar ooit ook wel eens heeft gestaan. Nou, dat is een replica van het origineel. We hadden tekeningen van de originele windhaan. Ja. En die hebben we laten namaken. En de bal, dat is verguld goud. Zo. Dus als de zon schijnt, van veraf zie je die dan schitteren. Hè? Ja, het is een baken in het landschap geworden. En hier kijken we uit op, die kant op is IJsden, hè? De weilanden. En dan richting Belgische grens, daar is de Maas, daar zijn de Grindplassen en daar is de Sint-Pietersberg. Ja, je kunt de schoorsteen van de Ensie nog zien. Dus we zitten onder de rook, om het zo maar even te zeggen, van Maastricht. En bij het natuurgebied. Tegen het natuurgebied aan. Ja. En het is natuurlijk fijn als de gasten in de toekomst kunnen wandelen in dat natuurgebied. Kunnen genieten van de natuur en dan terugkomen op een hotelkamer. Genieten van een kopje koffie of een lekkere lunch. Om de paar maanden organiseert de kasteeleigenaar een open dag voor dorpsbewoners en belangstellenden. Om hen op de hoogte te houden van de vorderingen. Ja, we zitten nu in het voorjaar 23. Wanneer kan hier feestelijk het lint worden doorgeknipt? We hebben de datum geprikt op 28 augustus 2024. Zo, dat is snel. Dat is vanaf nu 1,5 jaar. Ja. En dan moet toch de opening gaan plaatsvinden.